Wij ze weer niet kan sporten? Fikke. Fikke kan gewoon niet sporten. En Maaike kan ook niet sporten. Anneke kan niet sporten. Betty, die kan niet sporten. Die heeft in mijn korfbal gezeten. Jekkie. Kobi. Mel is een kruk. Bente. Bente kan niet sporten. Bente kan helemaal niks. Nee, die is bijna net zo slecht als jij. Fokke kan ook niet sporten. Kan wel hard gooien, Fokke. Met trefbal. Helemaal beurs. Ja, dat is domme kracht. Hij heeft een paar ex-bijnen waar je u tegen zegt, Fokke. Merel kan niet sporten. Maaike kan niet sporten. Had je al gezegd? Wie? Maaike. Andere Maaike. Maaike Paardenbeck. Maaike Brel. Dikke Maaike. Maaike Paardenbeck kan nog heel fatsoenlijk hollen. Heb ik een keer achterna gezeten. Oh. Vervel me. Weet je wie er goed kunnen sporten? De jongens van de kermis. Hoe kom je aan die suikerspin? Gewoon? Gewoon. Geef mij eens wat. Dat lust jij niet. Nou, dat maak ik zelf wel uit. Als ik spinnen heb wil vreten, dan fiets ik wel door het buikenlaantje. Dat zei je. Wanneer ben je naar de kermis geweest dan? Gisteren. Waar was ik toen? Weet ik veel. Wat is het voor type, je kermistype? Ja, gewoon. Leuk. Maar is het een botsautotype of staat hij met Friet van Piet? Waar heb je hem gezien dan? Spookhuis zeker. Achter de suikerspinnen. Oh. En ben je nou verliefd? Ja, ik vind hem wel heel leuk. Jij hebt gewoon aangepapt om een suikerspin. Geef mij eens wat. Nee. Vooruit! Nee. Goed, oké. Stek er maar in. Erma! Smel maar in je haar. Ah, hier. De rest van het stokje is helemaal voor jou. Te laat. Alles deel ik met je. Noga, chocola, stroopwafelkruim. Stroopwafelkruim? Wanneer dan? Ik geef een voorbeeld, ja? Ik zal het onthouden hoor, volgende keer. Als ik de klas rondga. Daar bent in de vakantiejarig. Houd toch je grote mond, jij? Ik ga naar huis. Hoi. Hoi. Wat is hier aan de hand? Zij altijd. Hebben jullie woorden? We liggen overhoop. Door haar. Door mij. Door jou. Ach, kom nou toch. Dat is toch niet leuk? Geef elkaar eens gauw een hand en een kus. Waarvoor? Dat gehakketak. Hou toch af voor dat korte poosje dat we bij elkaar zijn. Vooruit. Nee. Dat vind ik stom. Wat? Een hand en een kus. Het is wel goed zo. En jij dan? Ik hou al op. Simon, wij vervelen ons, dus jij moet iets verzinnen. Oh. Maar ik heb geen tijd. Ik moet werken daarom. Simon. De kermis. Is dat geen leuk idee? Nee. Krijgen jullie allebei een gulden? Oh, leuk. Om eens lekker over de balk te gooien. Dan kunnen we samen één ijsje van kopen. Misschien ga ik zelf ook wel even mee. De kermis gaat zo dicht. Oh. Hoe weet jij dat? Heb jij met hem afgesproken? Ik ga naar huis. Mag ik achterop?
Als je maar oppast voor je goede goed. Ik heb net de ketting smeerd. Ga jij niet mee? Nee, ik blijf hier. Hoi. Als ik maar zo'n suikerspin, dan ging ik zonder tegenzin de kermis op de hele dag, zodat hij mij dan lopen zag. Ik blijf dan voor zijn tentje staan en vragen hoe de zaken gaan. Hij zegt: de suikerspin loopt goed. Zo zijn we wel een tijdje zoet. En vraagt hij snel: hoe is het met jou? Mijn lieve kleine zoete kou. Ik hou mijn adem even in. En denk, als ik maar zijn suiker spin. Ik ben Irma. Ik ben Ingrid's beste vriendin. Roel. Kom je doen? Ik heb mijn slang laten leggen. Ben je op haar, Roel? Niet doen. Ik mag toch wel wat vragen? Nou, Hier. Zij wel op jou. Irma? Smoor. Heb je die van Roel gekregen? Ja. Ja, suikerspin wordt ook zo afgezaagd, niet? Het zijn klerenberen. Nee, echt. Heel hard. Voel dan. Hou eens op. Voel dan. Het is echt zo'n kermisbeer. Er zit caviazaagsel in. Irma. En de ogen zitten met vuilpon. Gaan heel makkelijk los. Ga naar huis. Oeps. Blijf er nou van af. Ik doe niks. Ik kijk ernaar en ze vallen eraf. Misschien kan ik geen huis. Ga nou maar naar huis. Oh. Nee, niet jij. Voor ik het vergeet, ik moest van je moeder zeggen dat alles weer droog is. Dat wat weer droog is? Ze heeft je bed verschoond en ze vond het niks erg. Dat is helemaal niet waar. Ik geef het alleen maar door. Ik heb geen idee waar dit over gaat. Dat moet je niet geloven, hoor. Ik ga eens op huis aan. Leuk kennis maken. Hoi.